alle gerechten die we vandaag presenteren hier, die zijn in samenwerking met de regionale agrariërs gemaakt. En wij maken daar uiteindelijk een mooi plaatje van om toch de mensen hier uit de streek te laten proeven van wat er allemaal uit de streek komt. Welke mooie producten. En dat is de hele opzet van het hele evenement. Dat klinkt goed. Goed, nou, van harte welkom bij deze aflevering van het tv-programma Regio van de Smaak. Zoals je ziet, vandaag vanuit de keuken in Venray. Smaak zit tussen je oren en ik ben heel benieuwd hoe Venray smaakt. Met 15 jaar ben ik in het slagersvak gerold. En ik zit er inmiddels bijna 51 jaar in. Alles wat ik hier heb liggen is begonnen met hertenhammen en met wild zwijnenhammen. Maar na verloop van tijd had ik de wild zwijnen al allemaal gehad hier in de buurt. Die waren op gewoon? Die waren op. En dan kun je zeggen, dat zijn wilde zwijnen. Ja, die zijn er zat. Maar ik ben al kieskeurig in dat gebied. Dus ik wil al geen beren. Nou, dan valt de helft al af. En wie schiet die dan? Een jager. Gewoon een jager, die geeft er gewoon opdracht. Dus, dat waren toen allemaal varkens die dus bij hobbyisten waren. Nu heb ik gewoon varkens van een boer. Die heel goed met zijn varkens omgaan. Erg belangrijk in deze tijd. En die worden gemasseerd ook? Nee. Ja, dat heb ik wel eens gehoord. Ja, koeien wel, ja, maar niet varkens. Varkens niet, oké. Nou. Maar als je dan ziet hoe dat zo'n boer met zijn vee omgaat, nou, dat is gewoon schitterend om te zien. Nou, en daar wil ik dan wel mijn varkens van. Venrayse tomaten heb ik al gehoord en dat zijn de beste. Nou ja, ze zien overal lekker dingen. Als ze goed gekweekt was, zijn ze overal lekker. Ja. Oh ja, Vosse Eugenia, ja, dan weet ik het. Ja. Heel veel mensen vragen naar deze. Die is lekker voor op de barbecue, vooral in de zomer. Er zijn ook steeds meer mensen die tomaten lussen. Dus ze zijn er heel erg van bewust dat het goed is voor de gezondheid. Er zitten veel vitamine in. Dus voor de bloeddruk is het goed. Hey sister, do you still believe in love? I wonder. U drinkt een zoetermijn van ons en die is gemaakt van een nieuw ras Solaris. Er zit een tikkeltje Riesling in, maar hoofdzakelijk Solaris. Dat is een ras dat wat vroeg rijp. Hoeven we niet te spuiten, is schimmelresistent. Dus eigenlijk een prima, eigenlijk bijna een biologisch wijntje. Bijna biologisch, maar helemaal biologisch is moeilijk, heb ik begrepen. Hè? Helemaal biologisch wijn maken is eigenlijk bijna onmogelijk. Je hebt altijd wel eens een jaar met wat slechter weer en dan moet je af en toe eens een keer spuiten tegen bepaalde schimmels. Knap hoor, wijn maken met dit klimaat, want dat is nog niet zo eenvoudig volgens mij. Nou, het valt eigenlijk best mee. Alles is te leren. Ja? Ik ben ook begonnen als timmerman en nu ook wijnmaker. Dus, timmerman, wanneer bent u begonnen dan? Wijnmaken in 2004 hebben we de eerste geplant. Hey brother, do you still believe in one another? Hoeveel flesjes wijn produceert u dan zo al? Nou, ongeveer een 5.000, 6.000 per jaar. Ja. En dat doet u erbij? Of is dat de hoofd? Nou, om het economisch rendabel te maken, het plaatje rond te maken, doen we dus veel rondleidingen, activiteiten, feestje, proeverijen, partijtje erbij. In de zomer, iedere zaterdagmiddag om 3 uur kan iedereen zo aansluiten. Dus. Lekker aan het glaasje wijn in Venray. Precies, heerlijk op het terras. There's nothing in this world I wouldn't do. Wat gaan we hier proeven dan? Dit is de pancetta. Ja. Pancetta de peel. Dit is het peelbijtertje. Voorbij het eitje? Kan. In de pasta, Hij is deze lekkerder voor. Oh, die Turfspek. Okay. En dit is de peelschenk. De peelschenk. En het peelbijtertje. Dan hebben we hier nog. Peelbijtertje, dat wil ik proberen. Mag ik die proeven? Ja, natuurlijk. Ja, die wil ik proeven. Ja. Als u proeft, dan moet u mij ook zeggen wat erin zit. Daar komt iets naar boven dadelijk. Er komt iets naar boven dadelijk. Dan moet ik even heel bewust proeven, hè? Venkel? Ja, precies. Kijk. Eén van de weinigen die het eruit halen. Ja? De meesten zeggen allemaal een beetje anijsachtig. Oh, dat is venkel ook een beetje. Ja. Lekker. What if I'm far from home? Oh brother, I will hear you call. What if I lose it all?
hebben een 4-daagse smaakevenement op het Schouwburgplein in Venray. Een grote tent waarin een aantal chefkoks gezamenlijk staat te koken. Met producten van agrariërs die eromheen een proeverij hebben van producten voor alle bezoekers. En zit er een beetje smaak in Venray? Er zit zeker smaak in Venray. Venray is onderdeel van de regio Venlo, regio van de smaak. En wij vonden het nodig om, absoluut heel erg noodzakelijk, om te laten zien dat ook in Venray hele mooie culinaire dingen gemaakt worden. En hele mooie culinaire evenementen van de grond af gaan komen. Echte verse koeienmelk is dat? En wat gebeurt er daarna nog met de melk? De melk wordt oftewel gepasteuriseerd of inderdaad gesteriliseerd. Maar ze wordt wel bewerkt om ze langer houdbaar te maken. Doet dat dan ook wat voor de smaak? Dat doet zeker wat met de smaak. Een gesteriliseerde melk is veel langer houdbaar. En dat is een heel groot verschil met gepasteuriseerde melk. Om het verschil te proeven met de echte boerderijmelk hebben we ook de volle melk uit de pak erbij gezet. En dan zien we vaak toch dat mensen echt duidelijk het verschil proeven. En daar is dit evenement denk ik ook om bedoeld. Het is wel heel lekker, ja. Het is echt gewoon een hele volle melk. De pure roomsmaak van de melk. Slagroom, ja, dat lijkt ook wel een beetje vind op. ik zelf wel altijd, ja. En dit was ook een turf? Nee, dat is een pilschenk. Een pilschenk. En daar zit ook iets speciaals in? Of is dit gewoon... Ja. Dat smaakt niks hetzelfde. Want dan had ik er een eenheidsworst van kunnen maken. Hè? De samenwerking tussen de agrariërs en de horeca, dat is wel heel mooi om te zien hier. Want dat is eigenlijk de kern, hè? Want vertelde je me, de agrariërs hier uit de buurt, die doen samen met de koks, worden hier de mooiste gerechten bereid. Ja, ik ben samen met een varkensboer, Twan Klaassens. We zijn met z'n tweeën initiatiefnemer hiervan. Een horecaondernemer en een agrariër. En wij hebben gezegd dat het zou toch mooi zijn als we kunnen laten zien dat de gerechten uit de streek omgezet worden naar hier. Dus dat we hier een wisselwerking krijgen tussen aan de ene kant de agrariërs, de producent, en aan de andere kant de producent van het eindproduct, het bord wat op tafel komt. Rob Hendricks, de smaakmaker van de week hier in de gemeente Venray. Wat is jouw smaak? Wat is mijn smaak? Nou, ik heb velerlei smaken. Ik vind alles lekker, maar ik wil wel graag bewust eten inderdaad. Bewust eten, en dat is ook de reden waarom je smaakmaker bent? Ja, we hebben vorig jaar een samenwerkingsverband Humens opgericht. En daar willen we vooral zowel werkgevers als werknemers bewust maken dat ze gezond moeten leven. Dus onder andere ook gezond moeten eten en met name bewust moeten eten. En dat doen jullie met een heel aantal bedrijven hier? Ja, we doen dat met een aantal bedrijven hier in de regio Venray. En je kunt gewoon aantoonbaar laten zien aan werkgevers dat indien ze gezonde mensen in dienst hebben, ook flink kosten kunnen besparen. En daar is het hun natuurlijk met name om te doen. Dus we moeten allemaal gezonder leven, want dan kunnen we beter werken. En we moeten nog zo lang. Nou, ik wil zeggen, we moeten met z'n allen steeds langer werken. Maar gezonder leven is ook, hè. Je kijkt vanuit de economische kant, maar ook voor de mens zelf. Kijk, als je gezond in een wedstrijd zit, heb je ook veel meer lol in het leven. En daar gaat het uiteindelijk om. Hier is weer de smaakagenda met een wedstrijd op zoek naar het lekkerste product van Nederlandse bodem. Dit jaar zal voor de 6e keer de smaakvol erkenning worden uitgereikt door een vakkundige jury. Dus produceer jij het lekkerste product van Nederland? Kijk op de website van De Smaak van NL. Dat kan nog tot 25 november. U kent ze wel, verfomfaaide papiertjes uit de keukenla, door veelvuldig gebruik besmeurd met vetvlekken. Maar ook familierecepten die bijna in de vergetelheid zijn geraakt en die te bijzonder zijn om weg te gooien. Het bereiden van deze recepten gaat veelal puur op gevoel. Lookmoos, balkenbriets, merkbulkes, zoolvlees en speksaus met eier. Nu nog verkrijgbaar in het boekje Vergeten recepten uit de keukenlaai. Bij het Streekmuseum in Melderslo kunt u nog naar een speciale wisseltentoonstelling gewijd aan de vele streekproducten die het land van Peel en Maas rijk is. Producenten van streekproducten presenteren in het museum hun producten, waarbij uiteraard de gelegenheid wordt geboden om te proeven en te beleven. Kijk voor de data op regiovandesmaak.nl. Jan, volgens mij, wij hebben hier een Nederlands primeur, heb ik net gehoord. Ja, in Venray. In Venray. Het is de eerste keer dat wij Mongozo Pils in Nederland van de tap schenken. En wat is dat Mongozo? Ik heb er nog nooit van gehoord. Mongozo is een range exotische bieren. Maar sinds 2010, dat is al enkele jaren geleden, hebben we een pils.
Nou, daar hebben wij een variant op gemaakt, die biologisch, glutenvrij en Fairtrade gecertificeerd. En dat is de enigste in zijn soort wereldwijd. Biologisch, glutenvrij en Fairtrade. Ja. Jezus, dan ben je echt helemaal, heb je overal stempels op gehad. Ik heb veel stempels. Ja. Is niet het belangrijkste. Het is vooral belangrijk dat hij heel lekker is. Ja, daar ben ik nou ook wel benieuwd naar. Maar we hebben het zelf ook bedacht, wat er allemaal in moet. En, zullen we er eens in proeven? Natuurlijk. Er zit rijst in, uit Thailand onder andere. Want hoe maak je dat eigenlijk, glutenvrij bier? Dat lijkt me wel interessant. Wij halen de gluten uit de balie, dus uit de gerstemout. En dat is een procedé wat nieuw is. En dat wat eigenlijk maar heel weinig brouwerijen doen. We gaan hem eens proeven. Dit is vooral proeven. Take your time, girl, just leave it to me and hold on to love. Soon you'll find. Het smaakt mij heerlijk. Ja, het Wagyu-vlees, dat zegt wel, het smelt op je tong. En dat komt omdat die vetten op 25 graden smelten. Dus als je nou de bovenste gradatie van het vlees pakt, die schaal 12, en je pakt een theelepeltje en je legt het op je tong, dan smelt het vlees weg. Letterlijk. Je kunt van het Wagyu rund, van bijna elk deel, kun je dat behandelen als een biefstuk. Dus van een sucade, als je 1,5 minuut de ene kant doet, 1,5 minuut de andere kant, dan heb je een steak. En die is gewoon mals, kun je zo eten. Je kunt hem ook sudderen, maar het hoeft niet. Oh, weer zo'n lekker iets uit Venray. Ja, dat is. Everywhere together, know you count on me. Hij is zacht, mag ik dat zeggen? Dat mag je zeggen. Het heeft een zachte afdronk. Ja, dat klopt. Soms is een bier kan een beetje bitter zijn. Maar dat valt bij deze wel mee. Ja, en hoe komt die bitterheid dan uit het bier? Die bitterheid zit vooral in de balie, maar wij gebruiken 60% gerstemout en 40% rijst. En die rijst die maakt het bier zachter van smaak. Oké. Ik vind het wel heel knap dat je van hele andere ingrediënten in feite maak jij gewoon een bier. Ja, klopt. En ik zie daar nog allemaal andere flesjes staan. Wat zit daar dan in? Dat zijn echt exotische smaken. Banaan, kokosnoot en mango. Een Coppa de Peel. Ja. Deze hier, die is een jaar oud. Ja. Maar deze is al 2,5 jaar oud. Kijk, dat is net als met wijn eigenlijk. Hè? Je moet even blijven liggen. Moment. En dat proef ik of dat ruik ik goed? Ruiken. Ja, en dan in de mond en dan lang genoeg in de mond houden. Dat is net als met een pata negra of een parmaham. Dan moet je helemaal in de mond temperatuur laten komen. Nee, eigenlijk net hetzelfde als wijn. Als wijn niet op temperatuur is, dan is het ook niet lekker. Als kaas niet op temperatuur is het ook niet lekker. Is dit precies hetzelfde. Ik vond het een hele interessante smaakles, meneer. En dankjewel. Bedankt. Mongozo betekent proost in een Angolese slang. Ah, oké. Dus het is echt een internationaal exotisch ding. Dat is ook je bedoeling om internationaal te zijn? Ja. Okay. Zeg jij Mongozo? Mongozo. Ik heb vandaag geproefd dat er in Venray veel meer te beleven is en dat smaak echt zeker tussen je oren zit. Ik vond het een hartstikke leuk evenement. Volgende keer maken we onze laatste aflevering vanuit Ottersum en ik hoop dat jullie allemaal dan weer kijken. Tot ziens!